spectaculair Nederlands ruimtevaartsucces. Dankzij een baanbrekend Nederlands meetinstrument hebben we vanuit de ruimte nieuwe ogen op de aarde. 2 weken nadat Tropomi werd gelanceerd vanuit Rusland, zijn de wetenschappers van het KNMI in de zevende hemel. Want hun geesteskind daarboven in de ruimte overtreft tot nu toe alle verwachtingen. Honderden Nederlandse wetenschappers en technici hebben jarenlang aan Tropomi gewerkt. Met de metingen van het instrument is in 1 dag te zien waar vroeger 10 jaar voor nodig was. Vanaf 800 kilometer hoogte wordt tot in detail duidelijk hoe vies de lucht is en waar de luchtverontreiniging vandaan komt. Bijvoorbeeld boven Nederland. Pieter Nel Leeveld, je bent het brein achter dit meetinstrument, kan ik wel zeggen. Daar werk je dan jarenlang aan met passie, overtuiging, alles wat je in je hebt. En dan moet je hem de lucht in schieten. Is dat alsof je afscheid neemt van een familielid? Ja, wel bijna. Echt? Ja. Met een traantje ook? Nou, ja, ik heb wel een traantje gelaten. Ja, als je daar 15 jaar aan werkt, dan moet het wel goed gaan. En je legt daar je ziel en zaligheid in. En die lancering is ongelooflijk belangrijk. En ook altijd een risico. Dus, zeker, je bent niet verzekerd van succes. Dus het feit dat dit zo ongelooflijk goed gaat, op een schaal van 0 tot 10, hoe excited ben je nu? Nou, 10. 10. Dus het overtreft misschien zelfs ook jouw verwachtingen. Ja, wat we zien overtreft onze verwachtingen. Ja, het is echt heel erg mooi. De beelden die wij zien hadden wij niet verwacht zo snel, zo goed en zo scherp te hebben. Ja. En dat is nog niet eerder vertoond eigenlijk. Waarom is het zo belangrijk, André? Omdat je hiermee bewijsvoering hebt. Hiermee kan je heel duidelijk aantonen wat voor vervuiling er is. En ook zelfs waar het vandaan komt. Ik zou zelfs een 10 plus zeggen, want het is zelfs beter dan verwacht. En het is zo gedetailleerd dat je zeg maar, als het ware naar punten kan kijken waar die vervuiling specifiek is. En als je beleid wil maken over in dit geval de luchtvervuiling, dan heb je bewijzen nodig. En we hebben natuurlijk hele goede instrumenten. Pieter Nel heeft al eerder een groot succes gehad met instrumenten. En deze is nog beter. En hij doet de hele wereld. Hè. Het is niet alleen iets voor Nederland. Hij draait zijn baantjes. En dan heb je tastbaar foto's, bewijs van waar de vervuiling vandaan komt. En allerlei soorten. Je kijkt op allerlei verschillende niveaus. En kijk, ik zie dat natuurlijk ook, maar met het blote oog. Eenmalig. En deze doet het elke keer weer. Hetzelfde stuk en elke keer heel gedetailleerd in al die verschillende golflengtes. En dat is zo'n goede aanwinst. Ja, en zo baanbrekend eraan. Ja. Ik weet dat het niet makkelijk is om snel uit te leggen hoe zo'n jarenlang proces, wat dat precies inhoudt. Maar hoe kan het dat die 800 kilometer boven de aarde hangt en zo gedetailleerd kan zien? Ja, nou dat is dankzij het enorm mooie instrument wat eigenlijk ontwikkeld is en gebouwd hier in Nederland. Dus van de Nederlandse industrie. En als je van zo'n hoge afstand heel scherp wil kijken, dan bouw je eigenlijk gewoon een hele grote telescoop. Dus dat is belangrijk. Maar je moet ook alle andere onderdelen van het instrument eigenlijk optimaal maken. Dus daar zit alle state-of-the-art kennis die we nu hebben, zit daarin. En dan kan je echt, dan is het alsof je opeens een scherpe bril opzet. Ja. Zo hebben wij. Je hebt jarenlang eigenlijk bij benadering dingen gezien. Ja, en nu zie je vaag. Het voor. Ja. Ja. En dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, zie je verschillende lagen van vervuiling, verschillende soorten van vervuiling. Verschillende soorten. We kunnen de luchtvervuiling bestaat uit verschillende componenten, chemische stoffen. En daar kunnen wij er een aantal van meten. En hier zie je er één op het beeld. Die component heet stikstofdioxide en die wordt gemaakt door elektriciteitscentrales, industrie, alle verbrandingsprocessen eigenlijk. Zijn dat die rode stippen, daar waar het meest zwaar geconcentreerd is? Ja, dus rood is de hoogste concentraties en de blauw is het laagste. Dat is eigenlijk vrijwel geen luchtvervuiling. En al die kleuren ertussenin geven de gradatie. Je ziet dus die pluimen. En die pluimen die zijn gewoon nieuw. Die hebben we gewoon nooit eerder gezien. Voorheen zagen we vlakken. Maar hier zie je heel duidelijk dat er wind vanuit het zuiden komt. En alle vervuiling van Antwerpen, Brussel, Ruhrgebied, maar ook Rotterdam, Amsterdam, over Nederland heen blaast. Dus je kan precies pinpointen waar die vervuiling is ontstaan. Ja. Door wie het wordt veroorzaakt en hoe het dan boven Nederland terechtkomt. Ja, en hoe het dan verplaatst. En heeft het dan ook een soort van, hoe zou ik het zeggen, handzaam component? Dat je kan zeggen, ook omdat die informatie zo snel weer op aarde is, dat je kan zeggen van, nou, vandaag wordt de vervuiling heel slecht, ga niet fietsen als je bijvoorbeeld last van je longen hebt? Of
Nou, je kan hier een... wat in ieder geval gaat gebeuren is dat deze meting gebruikt kan worden voor luchtkwaliteitsverwachting, net als de weersverwachting, maar dan voor de luchtkwaliteit. En je kan daar inderdaad een luchtkwaliteitsverwachting, ook een smogverwachting, een smogalarm dan meegeven als echt de lucht te slecht is. Ja. Je zei het net al, André, dat je dit eigenlijk al met het blote oog hebt waargenomen. We hebben beelden, nachtbeelden zijn het eerst die ik wil laten zien. Ja, ja die, op zich is die aarde heel mooi. Het is een heel dubbel gevoel. Want dit is prachtig. Het is net zoals zwart fluweel, goud bestikt, bliksemflitsen van onweer. Het is heel mooi. Maar tegelijkertijd, al die lichtjes, allemaal mensen. 200.000 mensen per dag komen erbij. Elke dag komt er een stad als Eindhoven of Almere bij op deze manier. 200.000 mensen per dag extra. En ja, het is dus heel mooi om te zien, maar je beseft ook wel dat groeit en dat groeit. En overdag is dat natuurlijk een beetje een ander verhaal. Je ziet het heel mooi, maar je ziet ook duidelijk menselijke activiteit. Je kan heel goed ontbossing zien. Je ziet al die weggekapte regenwouden kan je zien. Je ziet als gevolg daarvan erosie kan je heel goed zien. S'nachts al die visserschepen, duizenden visserschepen. En vervuiling. Ja. Je kan dus boven de Chinese steden bijvoorbeeld zie je zo'n beetje van die smog. Alleen, ik zie dat maar een heel beperkte golflengte met mijn ogen. En je kan ook niet zien waar het vandaan komt. Precies. En eenmalig, na een tijdje weer. En daarom zijn die satellieten zo belangrijk, want dan kan je het echt analyseren. Wat is dat? Waar kijk ik nou naar? En daar zijn die satellieten natuurlijk fantastisch voor. Het is mooi om het eigen ogen te zien. Dat voor het, zeg maar, om mensen mee te laten kijken als mens. Mm-hmm. Maar als je het echt wil meten, dan heb je deze instrumenten natuurlijk nodig. En als je in de ruimte bent, heb je dan het idee dat de wereld juist groot is? Omdat jij een van de weinige mensen bent die het van afstand echt heeft kunnen zien in zijn totaliteit. Heb je dan het besef dat het heel groot is? Of denk je alleen maar, het is eigenlijk te klein voor ons? Het is alle twee. Als je er recht naartoe kijkt, denk je, wauw, magistraal, prachtige kleuren, turquoise water, rode woestijnen. Maar zodra je er langs kijkt, dan zie je ineens dat zwarte heelal. En die blauwe kromming, en dan heb je het gevoel alsof de aarde in elkaar schrompelt. Dat het een soort levende cel is met een dun membraantje eromheen. En ineens voel je hoe beperkt het is. Ik werd claustrofobisch daarboven. Niet voor mezelf, maar voor die planeet. We zijn opgesloten in een heel vijandige land. Leeg, koud, straling. En dat is alles wat je hebt. Een heel dun dampkringetje. En dan zie je al die lichtjes en denk je, oeps. Weet je, als we het verkeerd doen hier, we kunnen nergens anders heen. Naartoe. En dan is hij eigenlijk heel klein. Je bent er zo omheen. Ik weet nog heel goed, ik vloog over India. En ik dacht, wauw, er woont 1 miljard mensen daar beneden. En die denken allemaal dat de aarde oneindig is. Ja. En over 1,5 uur zie ik ze alweer. Ben ik helemaal rondgevlogen. Ja. En dat, het zijn echt particuliere ervaringen. Niemand anders heeft dit. En dat probeer ik zoveel mogelijk delen. Ja. Om te laten zien hoe dat is. Ja. Dat kan je doen op allerlei manieren. Maar tegelijkertijd ook meenemen van, en met satellieten kan je dat nog beter bekijken. Ja. Is het, want we hebben eerder vanavond de beelden gezien van die bosbranden in Californië. Is dat ook iets wat heel duidelijk in beeld is te zien? Dat kunnen we in principe heel goed meten, maar het instrument wordt nu nog geëikt. Dus we zijn nog niet, op dit moment meten we dat niet, maar in principe kunnen we dat heel goed meten. We meten ook de bosbranden boven Australië bijvoorbeeld, van enkele weken geleden. En dan kunnen we ook daar de pluimen heel goed zien. En daar kan je natuurlijk ook mee laten zien waar die bosbrand ontstaan is en waar het heen gaat. Ja. En als we dit nu hebben, dan hoe lang zal het nog duren voordat zo'n instrument op een satelliet ons kan fotograferen naakt op onze dakterras in Amsterdam? Dat is al lang zo. Nee, ik wil dat niet weten. Ja. Maar dit is gewoon, ik ga er niet over nadenken. Maar dit is natuurlijk weer een stap, Pieter. Nou, ik bedoel, jouw vorige instrument was al geavanceerd. Dit is nog geavanceerd. Ja. We gaan steeds verder en verder. Ja. Hoe gedetailleerd wordt het uiteindelijk? Nou, voor dit soort metingen zijn we eigenlijk nu alweer aan nieuwe instrumenten aan het ontwerpen. En wij willen dan naar 1 bij 1 kilometer. We meten nu op 3,5 bij 7. En dat is technisch mogelijk, dus daar zijn we nu al mee bezig. Daar gaan we zeker heen. Het is wel anders natuurlijk dan gewoon een foto, de foto van het landoppervlak. Ja. Wij meten die hele dunne atmosfeer hier, dat schilletje waar André het net over had. En dat vergt wel ingewikkelde en instrumenten om dat goed in kaart te brengen. Maar we kunnen naar de 1 bij 1 kilometer. En is het, als je dit doet, fantaseer je dan ook uiteindelijk over het gevolg dat het zal leiden tot minder vervuiling? Is dat waarom je dit ook doet? Ja, kijk, deze metingen kunnen natuurlijk heel goed gebruikt worden om te kijken of de maatregelen die we nemen om de luchtkwaliteit te verbeteren effect sorteren. En we kunnen dat voor de hele wereld in kaart brengen met 1 instrument.
En dat betekent ook dat, dat je het makkelijker onderling ook de discussie aan kan gaan. Dat we niet meer van die twijfelaars hoeven te hebben. Ja. Is het zo, André, als we het hebben over trots zijn op je prestaties? Daar hadden we het eerder vanavond over. Dat we dit als Nederland eigenlijk nog meer zouden moeten uitdragen. Hoe geweldig dit is. Ja, dit is een prachtig voorbeeld van Nederlandse high-tech. Daar zijn wij als land natuurlijk goed in. We hebben een prachtige industrie op hoogtechnologisch gebied. Dat is ons exportproduct natuurlijk geworden. Dat moeten we ook zeker uitdragen. Dit is ook een heel mooi voorbeeld van samenwerking in Nederland. Het is een samenwerking van het KNMI, van TNO, Stichting Naar op Zoek Nederland, Airbus, overheid, alles bij elkaar. Ja. Die hebben alles, hebben dit fantastische ding gemaakt. We zouden eigenlijk hier allemaal met een feesthoedje op moeten zitten. Ja, vind ik wel. Ja. Volgende keer gaan we dat doen. Heel erg bedankt.